Buonanotte Italia, buonanotte Italia. Ik wilde je maar uitnodigen in mijn huis, Lekstad. Je weet wel, 10-2. Dat ik uitnodigen Coachella, Suzanne, maar ook de rest van de familie, zoals Gina. En Hassan is ook uitgenodigd natuurlijk. En ook Amodom, die dame van Salon, die is ook welkom. Om even samen te zijn, even een keertje koffie te drinken, we hoeven niet eens te praten, maar even samen te zijn. Onder het genot van wat muziek. Lijkt me een leuk idee. Kunnen we ook pasta eten of zo. Ja. Koffie drinken. Leeftijd.